Hey Lotte, gaan we dit in het algemeen beschaafd Nederlands doen of kun je lekker in het plat? Ik kan plat, zeker. En dat is ook wel logisch, want zij is wat ze noemen een echte Limfluencer. What? Ja, een Limfluencer. Bro, what are you talking about, man? Dat is iemand die zich op social media als een soort van ambassadeur van Limburg profileert om de Limburgse taal en cultuur levend te houden. Laten we wel even vooropstellen dat als zich Limburgs spreekt en ook Nederlands spreekt, als zich 2 of meer talen is. Oh, dat is echt fel. Oh ja, je vraagt je waarschijnlijk af, waarom draagt ze deze kekke oranje trui? Ja, daar komen we zo op. Eerst gaan we uitpluizen waarom ze het Limburgs nou zo belangrijk vindt. Hallo, hallo. Dan zeg je gaat niet hallo, je gaat weer. En voor €1 is het een bel. Dus is eigenlijk dat de Limburgse taal steeds minder gesproken werd. En ik vind het belangrijk dat die toch weer gaat opleven. En dat jullie het ook durven spreken. En daar wil ik gewoon graag het aandacht voor genereren. Wij het één ding hebben voor allemaal gemeenschappelijk en dat is dat we van het Limburgs en van Limburg houden. Laten we dat ons dan ook als verbindende factor toe-eigenen. En toen dacht ze, ik moet Limfluencer worden. Exact. Ik denk eigenlijk, het is gewoon belangrijk om dicht bij die eigen, gewoon authentiek te zijn op sociale media. En ja, wie authentiek kan ze al niet zijn als ze gewoon die toestaal spreekt. Want ik schaamde me ook altijd om bijvoorbeeld video's op te nemen in het Nederlands. En dat mijn Nederlands misschien niet helemaal zo perfect is wie het standaard Nederlands. Maar omdat ik gewoon lekker nu in mijn eigen dialect kan praten, voel ik me veel gemakkelijker eigenlijk. Welkom bij aflevering 2 van Plat in de Ploeg. Dus kom maar met. Yes. Wacht, je staat een bord. Haar inzet voor het behoud van de Limburgse taal onder jongeren gaat binnenkort, met behulp van de provincie Limburg, naar een hoger niveau getild worden. Nee, wacht, ik moet... wacht! Lotte is namelijk bezig met de opnames van haar eigen YouTube-serie, waarbij ze van noord tot zuid bij de meest uiteenlopende beroepen een dag gaat meelopen. Dat is wel echt lekker, een boete werken. Voor kiezen de goede dagen goed. Ja. Op deze manier wil ze de kijker niet alleen kennis laten maken met verschillende specialisaties, maar ook met allerlei Limburgse dialecten. Nou, ik hoop eigenlijk dat het gaat bijdragen aan de normalisatie en de zichtbaarheid van de Limburgse taal. Want als we kijken naar de content die nu beschikbaar is voor mijn generatie, maar de generatie ook de Gen Z'ers, Gen Alpha, allemaal Nederlandstalige filmpjes, Engelstalige filmpjes. En ik wil eigenlijk gewoon hele luchtige, leuke dingen maken in het Limburgs, dat ze lekker de YouTube aanknalt en dan lekker gewoon in het plat de kind amuseren. Koffie. Oh, echt spannend. Oké.